We doen net alleen de muziek. We praten over een boek van Annemarie Talsma, Levenslang. En voor de mensen die nu nog eens volgen via de app, dan hebben we er beeld bij of televisie. Dan kun je het boek ik nog even zien. Wij praten straks maar over de inhoud van dat boek. Keer we hem naar de bar en Ivo Poelsma zit al even in een boek te bladeren. Als er in een boekenlijst bij Omroep trouwens is het Ivo. Had je ooit een zonderlinge man op een fietsenshow getrokken Friesland, maar op het stuur een boek. Levensgevaarlijk, zeg ik er altijd maar bij. Dan is dat Ivo Poelsma. Ik beken schuld. Ja, maar doet het nog altijd, Ivo? Of Ja. niet? Ja, hè? Fietsen is mooi, maar ik wil saai soms. Hè? Als elke dag hetzelfde stukje fietsen maar. Best ooit in een BMO rijden of zo? Onder het lezen? Nee, net onder het lezen. Wel eens als ik net aan het lezen wie. Ik kan me eens herinneren dat er een vrouw in de tuin dwaalde wie. Die zeer wel leuk uit. En ik fietste saai. En toen stond er zo'n verkeersvertrager midden op het dik en de knal ik on. Maar dat wie net zo literair eigenlijk. Nee, toen wie ik net aan het lezen. Nee, dus nee, toen, de wopper ook een boek moest kunnen even mij. Ja. Hoe mooie vrouw. Ja, ja toch? Ja. Goed, want onderleiding dat ik even op boeken begin en Ivo zijn grote passie is het boek dat ik nou in mijn hoorn hoort. Het staat op Levenslang. Het is van Annemarie Talsma en ik hou eigenlijk vrij lang contact met Annemarie via Facebook. We hebben als haar in de studio Jedderhoorn. Annemarie, leuk dat je er bent. Het boek is uit, daar gaan we over praten de komende 2 uren met kwarte interviewblokjes. Ja. We ontkomen er net om. We moeten het even over een onderwerp hebben waar het liefst net meer door haast. Ja, we moeten het even toch vertellen. Vertel even, du hast de slimme ziekte hoorn. Hast het nog? Hoe zit het eigenlijk? Nou, ik ga het nog steeds, want ik heb maagverlamming. Dus mijn maag doet het net. Dus ik kan zelfs maar net eten en drinken. En daarom zit ik aan deze slankjes hier. Ja. Ja. Hast dat die hele leven al? Nee, sinds 2,5 jaar. Ja. Hast je enig idee waar het terugkomt? Is het erfelijk of iets anders? Nou, het is eigenlijk door de astma ontstaan. En toen werd ik zo ziek dat ik heel lang in het ziekenhuis lag. En toen is een virale infectie op mijn maagslijn. En die had als waarde de spieren en de zenuwen dicht maken. Ja. Nou, ik volg die wat en soms doet het mij echt zeer aan het hart. Want dan moest we net het ziekenhuis en dan just het haast net meer zitten. Dan haast een blog bij en ik sjoer die wrakseling dan. Ja, dat wrakseling nou een beetje voorbij, omdat je stralend stiert trouwens. Ja, het gaat op zich nou de laatste tijd wel aardig goed. Okay. De laatste tijd, de laatste 3 maanden is maar ja. Des te knapper dat ze een boekskreun hast, want het is uit hè? Ja, heerlijk, ja. Hoe viel dat? Ja, heel fijn. Ja. Het weer een heel proces, dat is echt toch dus van, nou, ik weet het net dat het wel lukt. Maar het is heel fijn dat het dus uiteindelijk lukt is. Okay. Levenslang. Ademen door een rietje en eten uit de slang. Ja, dat gaat toch wel een beetje hoe de ziekte. Ja. Of ik krijg weer net? Ja, ik wil inderdaad, die titel zei het eigenlijk al. Levenslang betekent, nou ja, dat is levenslang onder tritjes vers is onder zonde. En ja, levenslang, daar zit ik je levensbehoeften en zo, die komen er doorheen. Dus het is een beetje een dubbele titel eigenlijk. Ja. Als ik dit boek lees, want Sofie heb ik nog net kan, maar het is er echt correct uit. Wat lees ik? Ja, eigenlijk alle blogs, maar dan wel maar een verhaal eromheen. En dat er steeds duidelijker wordt dat ik gewoon wel een normaal famke van 22 wezen wil, zonder dat het altijd over de ziekte gaat, zeg maar. Ja. En dat ik hoor de meesten probeerde er mij te helpen. Wie het moeilijk om te schreeuwen? Nou, eigenlijk net echt. Want de blogs weer als skreun. Maar wel soms heftig. Want als je in het ziekenhuis lijst, dan doe gewoon de ding. En nou leest het al je zwart op wit. En dat is soms wel heftig, ja. Ja. Ivo is ook een lezer. Ivo de West in de literatuur en boekenskroon kast altijd een redacteur op die nekken, hè? Hast u die ook gewoon of net? Ja, wel iemand die het nice had, inderdaad. Ja, klopt. En de pennenstreek nu net? Nou, het weer meer van dat zij stelde in een vraag en dan stelde ik het zien waarom bijvoorbeeld. Ja. Goed, het boek is uit. Het is een heel shockboek. We praten er straks verder over. Er staan ook mooie foto's in trouwens. Doe op een hinder. Grutte passie? Nee, echt niet. Nee? Dat wie één keer maar nooit hè? Dat is een to-do-list, wat ik nog graag aan moet. Dus ik ben heel allergisch van hinders, dus dat is net een goed idee. Okay. Die bucketlist bestaat ik nog of niet? Ja, die zit er ook in. Ja. Ik ben benieuwd wat er verder nog op zit. Leuk dat je er bent. Ik zet het boekje even levenslang. Het is nou te verkrijgen onder oren, denk ik wel in de boekenzaken. Hè? Ja, ik wil ja. En via internet nog steeds. We praten straks over het schreeuwen, de inhoud en het prachtige broek. Annemarie, leuk dat je er bent. Levenslang, een verzameling verhalen van haar blog. Hoe haar ziekte, hoe ze daarmee omgaan, de reacties en dat soort zaken. Dit boek schreef net samen. Stiepen gewoon, Annemarie, of net? Ja, Stichting Kinderwens. Die is eigenlijk voor ernstig zieke ben. Die had mee geholpen met het financiële gedeelte van het boek. Want zelf lukt dat natuurlijk nooit. Nee, want het is een project, hè? Ja, precies. Het kost heel vol en het kost ook volle tijd en werk. Dus de schrijfcoach, die is van Stichting Auteurscollege, die had mij het schreeuwen geholpen, zeg maar. Van dit kerst beter doen en zo, ja.
De straalst, je bent weer helemaal lekker aan het leven, genieten ik. Had het ook dus nou stop bist met de blog en het schreeuwen of gist hij mij terug? Nou, maar het schreeuwen ging ik ook wel terug, maar het blog is maar sommige mensen zeggen, komt er nog een boek? Ja. Maar ja, dat select financierd door een maat is heel zaak net, dus dat denk ik net. Nee. Mensen dit boek gaan willen, hoe kun je er komen? Nou, via de link is heel moeilijk, maar als je ook bij Google Annemarie Talsma intypt of gewoon uitgeverij boeken bent, dan kun je het boek vinden. Ja. Ik vond het te gek dat ze er weer. Ja, superleuk. Ik kom nog eens ex 100 boek gewoon eens Gerdel. Dat is meer dan welkom. Is goed, nou hartstikke bedankt. Geweldig, Ivo. Ik vind er zo'n respect voor. Dat is een boek dwars te schreeuwen hoe het toch aan het leven. Dat net altijd even makkelijk weer, maar het straalst. En dan ben ik hartstikke blij mee. Ik liet hem even zien van de mensen die televisie hebben. Levenslang Annemarie Talsma. En dan krijgen we echt een vier en verachtig verhaal over haar leven ontnota. Tot de volgende keer. Ja, tot de volgende keer. Super, dankjewel.